is weer vroegdag. Kachel staat al lekker te loeien. Ik heb het een en ander al hier gedaan. Ik ga nog stofzuigen en dweilen. En dan ga ik mezelf wassen en aankleden. Ik heb geen echte plannen voor vandaag, dus ik zie wel wat de dag me gaat brengen. Hele fijne dag! Lekker ontbijtje maken. Lekker havermoutpap. Met wat rozijnen. En het banaantje. Even lekker mijn bakje thee opdrinken. En dan ga ik me wassen en aankleden. Ik heb lekker gestofzuig. Ik ben vandaag ook begonnen om elke dag een laadje te doen. Kastje uit te ruimen. Schoon te maken. Een mandje uitzoeken. Wat dan ook. En vanmorgen heb ik een laadje in de keuken gedaan. Tenminste een la in de keuken gedaan. En misschien doe ik er nog één. En zo elke dag doe ik wat. En dan over een paar weken is gewoon lekker alles weer gedaan. Ik ben vandaag ook begonnen om weer consequent geen suiker te gaan eten. Ik heb het 3 jaar goed volgehouden. En de laatste paar maanden heb ik het echt versloft. Het was een koekje hier, een koekje daar, een stukje chocola hier of daar. En ik ben vandaag echt weer begonnen om daar gewoon weer heel consequent in te zijn. Dus ook daarin neem ik jullie mee hoe dat mij vergaat. Want meestal krijg je wel wat afkikverschijnselen, hoofdpijn of zo, of wat dan ook. Nou is het niet zo dat ik me helemaal vol propte met suiker. Maar ik lette er gewoon niet zo meer op verpakkingen. Of ik nam eens een koekje of een dingetje. Dus ik zal best wel wat gaan merken in mijn lijf. En het beviel me gewoon eigenlijk heel goed die 3 jaar. Maar ja, dan komt de gemakzucht weer om de hoek kijken. En ik heb het gewoon laten versloffen. Ik weet gewoon, ik voel me er beter bij. Ik heb weer maanden last van jeuk op mijn lijf. En ik hoop dat dat al heel snel weer over is, want het is gewoon heel irritant. Ik heb wat vaker hoofdpijn. De spieren in mijn lijf voel ik wat meer. En in die 3 jaar was dat gewoon allemaal veel beter, veel fitter en energieker. Dus ik ga het gewoon weer oppakken. Dus elke dag iets aanpakken in huis. Een laadje, een kastje of wat dan ook. En vandaag weer begonnen met geen suiker meer te nemen. Dus ik ben benieuwd hoe dat zich gaat ontwikkelen. Ik neem jullie er gewoon in mee. Ik ga nu eerst een bakje thee nemen nog. En dan ga ik me lekker wassen en aankleden. Elijah is er weer. Die heeft 2 weken kerstvakantie gehad. Dus hij is er weer gezellig. En ik ga een lekker eitje voor hem bakken. Ja. Nee, we kijken niet. Leuk filmpje voor jou opgezet. Oh, militaire! Hé, hey, Eli. Leuk filmpje voor jou. Nee, ik word gewoon van afgeleid. Kijk, papa, militaire. Kan je dus een speentje pakken daarnaast je? Rechts. Nee. Ja, rechts. Je was goed. Bij de pootje. Geef maar gelijk, spoel ik hem gelijk even om. Nee, de kogels worden nat. De aap is al lekker bij thuis. Het is 4:15, dus het is lekker vroeg. En ik ben al aan mijn eten begonnen. Ik eet spinazie met champignons en van alles en nog wat. Lekker sausje maken en pasta. Dus ik ben aan de kokerel.
eet smakelijk. Even de boel afruimen en een bakje thee zetten. Dan ga ik mij eigen omkleden en dan duik ik lekker mijn bedje in. Aad naar de paarden toe. Die zal zo elk moment wel komen. Morgen komt Elijah een dag. Want ik ga om de week een dag oppassen op hem. Dus dat is wel leuk. Dus ik heb alles al klaarstaan. Wat ik nodig heb voor hem. En ik ga gewoon lekker op tijd slapen. Ik moet om een uur of 9 ophalen. En dan ga ik eens kijken hoe dat gaat lopen morgen. Leuk. Dus ik ga even de boel afruimen. Ik ga het een bakje thee zetten. Ik ga nog een stukje lezen en dan lekker slapen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Liefde, waar zijt gij? Laat mij u toch vinden. Ik zocht u, maar vond niet. Ook vroeg ik mijn vrienden. Vertel mij, waar is hij? Is zijn verblijf soms bij u? Kom, laat mij dan binnen. Toe, zeg het mij nu. Zij zeiden, hier is hij. Hij ziet naar u uit. Mijn liefde, hier ben ik. Hier ben ik, uw bruid. Laat mij u toch vinden. Liefde, verblijf niet. Laat voor eeuwig ons binden. Nog voor u mij riep, heb ik u geantwoord en strekte mijn hand naar u uit. Nog voor u mij riep, heb ik mij verbonden aan u, reine bruid. Ik heb mijn liefde gevonden. Nabij is hij, dicht aan mijn hart. Mijn anker ligt vast in de rots en grote stormen woeden. Zij kunnen mij niet overweldigen, want mijn geliefde ondersteunt mij en houdt mij vast. Hij heeft mij gered uit grote wateren. Mijn voeten behoedt hij voor struikelen. Mijn pad baadt zich in het licht van zijn aanschijn. Ik tast niet in het duister rond, want mijn geliefde verlicht mij. Mijn man is mijn maker. De liefde is geduldig. De liefde is vriendelijk. De liefde is niet jaloers. Zij doet niet gewichtig en is niet trots. Zij kwetst niet, is niet egoïstisch en voelt zich nooit beledigd. Zij neemt niemand iets kwalijk. Zij is niet blij met onrecht, maar juist met de waarheid. De liefde beschermt altijd. Heeft altijd vertrouwen, verwacht het altijd van God en houdt stand. Aan de liefde komt nooit een eind.